We zijn zo meteen live getuigen van de promo van Gil. Kijk of het goed moet hoor. Je moet even de coming up voorzetten. Je bent weggeschakeld. Is dit de coming up? Niet de promo? We hebben nog 10 minuutjes, dus let's go. Oké, je tekst op camera is 8 seconden. Komt hij aan in 5, 4, 3, 2, 1, start. Lees. Korte tekst. Zet aan 2. En modemerk Chanel is niet blij met nagelstudio Chanelle in Papendrecht. Ze eisen dat de naam wordt veranderd. Is al. 6 uur van Nederland, tot zo. Woe, one taker. Wat een professional. Dat was hem, maar gaat over 1 minuut en 5 minuten op de zender. Maar wie vind je beter, Kev? Marleen. Oh. Nou zit ik hier dus weer te eten. Weer in mijn eentje. Maar ik moet iets opbiechten aan iemand op de redactie. Ik gebruik al een tijdje je sambal. Ik zet hem nu weer terug in de koelkast. Ik weet niet van wie die is. Misschien dat ik er een briefje op moet plakken. Alvast excuses. En ik neem van huis ook een nieuw flesje sambal oelek voor je mee. Want dit is niet de eerste keer. Menno, eindredactie vandaag. Hoorde ik je nou iets zeggen over iets met een rukker in een bus? Ja, dat mag ik eigenlijk niet zeggen. Maar er is iemand die wordt gezocht inderdaad, die bepaalde activiteiten ontplooide in een bus. En nu wordt hij gezocht. En als hij zich niet meldt, dan gaat de politie beelden vrijgeven. Dus. Oei. En dus wij hebben de beelden? Nee, helaas niet. Helaas niet. Maar goed ook. Gek verhaal. Oh jongens, dit kan toch niet? Dit kan niet! Mijn vader die zou echt zeggen, geef hier die sleutels, ik haal hem even door de wasstraat. Echt, en dan heb je de binnenkant nog niet eens gezien. Let op. Oh, dit is wel erg. Oké, ga er nu wat aan doen. 3, 2, 1. Maar zeggen. Er zijn nog 2 wachtende voor u. Basisschool in Baren een keuzecursus gegeven, zang. Zo ontzettend leuk. 6 meiden die lekker hebben gezongen. Dus ja, ben je er ook op, Tjaar? Dat was heel erg leuk. Leuke afsluiting van de week wat mij betreft. Fijn weekend!
Podcast.